daar, hè? Dat is in de Volkersleer. Oké. Hier al is er geen bootjes. En je kan dus alle skippen in de bal komen. En ik wil mooi maken. Hier, die stijgen eraan en dan dat ze... We hopen zelf dat het teruggaat, maar ja, het zit hartstikke moeilijk met het waar en het bloed de hele week staat. Dus het bloed, de hele week spannend, gaat het al of net terug. Als het teruggaat, wordt het hartstikke leuk, wordt het spannend, maar het wordt wel een beetje een griemerij, want het zijn maar lietse vlaagjes, met de skippers het vermidden met waar. Ik heb weer al advies en verhaal neer en ik denk dat wij om luid en om wat zijn denken moeten. En ik hoop van wat zijn natuurlijk dat ze er een beetje bij zitten. Vooral voor tegen Klaas, die debuteert, dat is ook wel mooi voor hem vinden. Hoe sa smoek skagend bjem te grien, oeral in het roen. Nee er, zinnen en vooral zwitten. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal dat je het bij Jennewoord wij komt. Dat gelukkig zielt worden koeien. We hebben te gast de man die dit jaar Joet woon. Pieter Meter van het Scootje van Balzet. Wil hij kampioen worden? Dat is de grote vraag. En Age Veldboom, dat is zo'n warbermannetje hier bij Jennewoord. Hij organiseert het reetrieden. Hij doet alles met scootjes. Hij is met het Scootjes Museum annex. We willen wel eens wat meer weten van deze man. En we hebben ook muziek in het Scootjesjournaal van Hille Stellingwerf. Hij komt van Wietmarsum. Dat heeft geen scootje, maar dus wel hele goede singer-songwriters. Maar dat het ik om gaat, altijd weer, alle dagen weer, dat is die wedstrijd tussen die 14 scootjes van de SKS. Elke lok docht verslag. En er zijn men heel iets beetje skippers die betrouwen hierin dat het trok in zo van Sagong, Douwe, Visser van start. Dankjewel Jaap je handdoek omkrijgen. Maar het ging echt los achter de sleep, want ze door geen risico te nemen. En dan kon je de laatste wel eens heulbord pest dat je dat dien. En dat weer de eerste van de Veenhoek net trok. Dus dat die de commissie van Jennewoord net. En dan zag achter de sleep vanuit de lange sleet. Dus let hem er maar op. Prachtig gezegd is dat. Skippers ben ik heel beheerst dan alle zeilen en vakkerbloe naar beneden. Maar ze staan klaar, want ik ken elk moment een toeter worden en die toeter zei ping, ja, daar is er al. Nou, en dan draaien om het leven. De vakken weer omhoog, squat. Dat is trouwens, als je al die 14 skippers, joh, prachtig gezegd. Hup. Vlingen al die vakken de loft in. En ze draaien om het leven om die zeilen erbij te krijgen. Want voordat je bij de Volkersleer binnen, dan moet je daar wezen. Dit is de tweede, dit is Pieter Meter en er zit Wals 1 achter. Maar Pieter Meter zocht dat er al dichter wat bij Ljouwert komen kan. En dat vindt er eigenlijk wel mooi. Zo, daar komt Ljouwert en daar komt Wals 1 ik achteraan. En die man, ja, dat is nog een keer bij Sastart in Jennewoord. Dan ga je wat voor. Dan komt het heel veel wel achter je aan. Maar de zeilen breed uit en die hoor ik net in een kant, zeg maar zeggen. Dus ze nemen wel wat ziegentjes voort, maar onvoldoende. En dan komen Wals 1 en bolt het al op de ton aan, maar die ben onder Ljouwert langsgegaan. En dan gaan ze richting tonnen. En Wals 1 weet dat ze geen verwin hebben op Bols
Bolzert. En dan worden de zeil nog eens even achter hun oer kwakt. Want kennen we die man, ik wat bijfietsen. Maar dan is die veilige tonne, die komt er. En dan gaat Pieter Meter van Bolzert de eerste bouw. En dan komen de Walseinders achteraan. En die meideman die weten redelijk veilig dat ze Joert voor in eindigen zullen. Want Safir kom je net meer naar achteren. Want Ljouwert is al wijszakken. En die zullen de Aces nog wat minder doen. Omdat hij in conflict komt met een paar orenpartijen. Chris Nagel houdt voorop op het dek van het Walseinders koetsje. En die shot heer is even oer. En die denkt tevreden. Ja, je kan wij wel even wat meidwaan vermidden. Het lijkt net zozeer aan de tactiek. Het lijkt meer aan het plakje waarop je zit. Want die oren, ja, die komen wat minder goed naar voren. Zie maar, hier lijkt de volgende griepers die het achter Ljouwert en Heerenveen komen. En dan zit Douwe Visser van Snits in het waar met de Snitsers, met de Jennewaardsters. Er zit Jouren in het peteer met de hele mannen. Er zit alles en alles griemt dan in elkaar. En ik zou man als Douwe Visser van Grauw, hij komt er net tussen terug. Nou, dan komen de Lemsters om het tonnen, dan komen de Jennewaardsters om het tonnen. En dan der Hulmdal onder. Daar komt de Snitserpannen een keer. Die komt dus absoluut net naar voren. En die zitten al een beetje in de Jennewaardsters on. Maar het is een prachtig gezicht dat je daar wat bij winnen. Achterlaan stekt lang warm in die hoeken. En dan komen die oren er al hier achterom. Maar het is van die hele lietse eindjes toe. Doe maar even nou, Peter. En dan komen we wel verder. Even regelen hoe dat maar zei de zoon van Berend Mink. En dan komt het goed. Pieter Meter die zet hem terug. Daar komt Walsein achteraan. En die weeft er oude met Ljouwert. Die komt in de problemen. En die zal Aces zeker met Heerenveen in de problemen komen. Nou, Heerenveen mat er dan eerst nog achterlangs. Maar dan komt hij echt wel in de problemen. Zie je een keer bakboot erop hem? Nog een keer bakboot erop hem bij Huzum. En nu wordt er leuk. En Ljouwert weet absoluut dus net meer wat ze hindermaat en die beziekje achterlangs te komen. Dan hier Huzum een beetje meer Delstjoren kennen, maar dat is krek op tijd en dan komt het net meer als een schapperke van. En dan gaan ze beide gelok, want dan gaan ze in elk geval geen skiën. Al gaat Ljouwert zo wat heks voort verzels en dan profiteert Heerenveen daarvan en die scoot op naar de volgende positie. Nou, zo griemt dat wat in elkaar om. Het is net helemaal mooi zoals het is. Langwaar is mooi naar voren sketten. Komt al dicht achter Heerenveen aan. En wat zijn bezieken die volgens leert te komen. Want er is Pieter Meter al lang uitdoken. En die horen meestal, ja, je moet een beetje om elkaar denken. Meer is het net. En het zijn maar ziegentjes die het over de mar lezen. Maar het is een prachtig gezicht in de volksleer verzeld. Dat kan je nou zien. Langwaar, ja, ik zei al, die had wat profiteerd bij die tonnen. Mooi naar voren scoot. En bij een Kramer zei het in Jaapswagen, der maar even hinnen. Ja, dan zijn we bij de lange sletten weer om van de Sonnemar. En dan komt de Walsein de lange slet in. En dan komt Pieter Meter erover uit. Tonnen leidt trouwens net zo hele vier. Maar hij leidt een mooi eindje voor, die Pieter Meter. En dat vond er wel leuk vanzelf. Want ja, dan zit er een beetje in. Dan wil je wat geruster. Maar hij kreeg absoluut in die volgende periode absoluut geen win. Ja, en dan komen die oren vanzelf weer wat dichterbij. Daar zit het al. Hij zit een beetje tussen Jouren en Drachten in de Bolzert. En daar komt Walsein aan en daar komt Heerenveen aan. Maar daarachter, ja, dan is het een drama. Het is rekening met elkaar houden. Wil je dat eigenlijk net kennen, omdat de ziegertjes wat, die ben wat te liets. En dan kan je helemaal geen verwin meer meidje. Johannes Meter wil graag dat Jennewaard er wat bij griemt. Hij scoot er even zien over. Hier stond naar beneden draaien. En zei het dan, dat doet ze dan net. En dan kan Huzum der krek van los komen. Dat scheelt dan weer. Die zit er net tussen. Maar onder Jennewaard leidt dan Ljouwert. En ja, Ljouwert, dat komt ik net helemaal goed met Jennewaard. En dan kom je dus als skippen daarachter. Hulmdal volle vierde achterop. En dan kan de eerste voortkomen. En als er dan zo'n prachtige simmertwerk komt. Maar misschien, zo'n simmertwerk krijgt er wat zijn er. Want ze willen wel door de wien. Nou, en dan worden er graag wel wij. Ze zitten een beetje verder en bam, in één keer, dan is het rij. En shot direct naar Heerenveen, want die krijgen diezelfde simmer tweede.
Nou, dat wie een zegentje. Ze komen 7 uur een kant. Nou, dat had ze Joert nog net alleen. Ja, Jervin had één pechje. Hij komt onder wat zijn te lezen. En dat betekent dat er wat zijn net meer inhellen kan. Want het is altijd voor de finish. De finish die draait voor Pieter Meter. En die is daar verschrikkelijk bleek mee verzeld. Zij springen en juichen. En de tweede man, dat is dan Terke Klaas van der Meulen, debutant in de scootjevloot. Je rekent er met Bolten wordt uit. Ja, dat ging een bal wat meer is wij. We hier de Veen is nog wat op de kont. En maar later ben we weer aan de bal wat afschadelen. Ja, want hoe rijden je hem dat op? Want hij leidt de hele samen maar voor. Ja, ik heb hem krek vregen, maar hij had dus de hinderreis niks aan en de waarom ik niks bij. En dan kom je heel dichtbij er wel wat in. Ja. Nou, en toen hij hem zit te wachten, want er weer helemaal niks in die volksleer twaddelen weer de partij. En dan wacht je en dan kwam het vlaagje eindelijk. Hè? Ja. Nou, dat is wel prettig dat het er dan eigenlijk is. Ja. En toen wien we een duel met Jervin en komt hij Simmer tweede. Ja, dat was een hele aparte in. Dat is, we woonden door de wien en dat woont het meer. En in één keer lijn wel door de wien en ik al maar de dekker te weten. Ja. Nou, ben je er hartstikke gelukkig mee, denk ik. Ik ben je heel gelukkig mee. Gefeliciteerd. Dank je wel. Hartstikke mooi, een hele blide debutant. Bols het windjoet dus op Jennevoort. Volgt terug wat zijn het Jervin, Langwar en op het 5e plak het thuiskoetje Jennevoort. Dan op het 6e plak eindigt De Lemmer, Zonde wordt Ljouwert, 8e Jawel Huzem en 9e wordt Snits. 10e de Jouwer en dan op het 11e plak vinden we Douwe Visser van Grauw. De hele mannen eindigt op het 12e plak, 13e we Drachten en de Zuidwesthoeken die wordt laatste joert. Dan krijgen we het algemeen klassement. Langwaar liet maar 5 punten. Of 6. Daar moeten we even voor applaudisseren en juichen. Nou, doe Dit dat is maar even. ongekend. Ja. Hoera! Hoera, Langwaar op de eerste plak. Volgen terug, Bolzet met 6,9. Dan De Lemmer, Grauw. Op het 5e plak vinden we Ljouwert, Zegde, Snits. Het Jervin, Zonde. Dan Jennewoord op het 8e plak. Wat zijn op het 9e plak Drachten. Het is 10e in het algemeen klassement. Volgen terug de hele mannen op het 11e plak. De Jouwer wordt 12e. En 13e stiet Lodewijk Meter op het 14e plak. Auke de Groot met de Zuidwesthoeken. Maar op het 2e plak terug de oerwinning van Joet Pieter Meter van het scootje van Balzet. Lokweeske. Dankjewel. Daar beginnen we mee. Ja. Wie het in die op aaien zitten? Nou, een beetje. Even? Ja, eventjes. In het begin wie het dadelijk een paar mooie klapjes en we pakten mooi op. Nou, we kwamen voor de wien op het tonnen. En ik dacht dat de man niet een beetje in de war was. Want ik zei, voordat we losgingen, wie het nummerbord verhoren. Van de route wie normaal de route 2. En wie het oorzaam ronde bij de ton. En nou weer de route 3. We moesten nou bakbord ronden. En we kwamen op die tonnen. En ziet hij Bob met me. En Walt Cent onder me. En Walt Cent zei, ik moet een beetje ruimte hebben. Ik zei, voor mij is het bakbord om je, is de route 3. Als je het als aan de verkeerde kant. Dus Dat is het. dus er weer iemand in de war. En ik dacht dat Ljouwert zelfs nog een beetje remmen. Omdat hij dacht, ik ben de boetenste, ik zal even remmen. Want dan kan ik in ieder geval aansluiten. En, dus ze maken een foutje. Ze heeft niet in de gaten dat de route verloren wie. En, dat mooi. Dat is niet leuk. Ja, en geluk als het vastgelegd. Dan moet je bedenken, dit is de tweede keer dat hij je wint. Dit is Joet heel bijzonder. Ja. En dit is Joet, maar nu is het Douwe Visser van Snits is 2 keer kampioen geweest. Nou, en dat wordt net een traditie dat hij 3 keer kampioen wordt. Dat wordt hij. Dat wordt hij. Pieter wil kampioen worden van. Nou ja, dat vallen wel hier. Ik denk dat mijn fiets een skip. Ja, maar daar heeft een ramp hier aan. Begint vlinder in Langwaar. Maar een jonkje wat op boord voelen gelukkig weer opleven. Doet je maar eens, ik wil wat op kampioenskoers lijnen, steeds maar. Ja, toen we leiden in het klassement. Ja. En dat is wel een paar klapjes jong. Maar het is net een excuus natuurlijk. Ja. Maar, En hoe weet van het winter, Meidi? ja, ik heb zelf even in de kreukel zitten. Ik ben, In de kreukels. In een rolstoel. Ja, bedoelst. eind januari kon ik niks meer. Ik kon er met Nee. skieten en pisje, dus wie gebeurt. Ja. En ik ging een vette herren, Ja, dus, ja. ik zit in de stoel. Ik zei, maatje met maar deer. Ja. Komen we dadelijk zijn op waarom je Klaas, want we matten nog even naar die hele nieuwe situatie, maar die simmertwillen zijn. Ja, pat is dat. Ja. Wat is dat apart? Hoe kan dat? Wat gebeurt er dan? Wat gebeurt er dan? Nou, dit slagje ben ik achteruit zield. Want ik hier het zeilde, alleen ik kon net uit de win komen. En ik ben achteruit zield en ik hier plaats gelukkig de man die alles bakhouden. En dan kun je me knikken. Ja, het is weer heel apart. Het komt als de hele felle warmte op die groenhest naast het water. Krijgt daar thermiek, krijgt vacuüm. En dan in één keer komt van alle kanten die wien om dat vacuüm te vullen. En dan is het maar correct wat voor windrichting hij staat nog. Dus dan draait dat. Ja. En soms heeft een tappe heer die draait omheen. En nu draaide dat in. We hadden maar Janne Wout bij de Lemmer.
Ja, ik heb van de week alles al jet. Ik heb moleculen al jet. Want Ja. er is ja? al theorieën over moleculen. Dat, We gaan nou weer om naar die verhaal. De zie in een rolstoel in januari. Die is een hernia. Ja, Hè, het begon vrienden lang waar het jonkjoeboord is al hier eindelijk goed kan. Doe in januari in een rolstoel. Dan komt Lemmer Ahoy. ja, ik in de kreukels. Hè. Dat wie, Ik in de kreukels. Dat wie mijn tweede wedstrijd geloof ik. En wie het spel weer van het winter mooi opknappen. En de jongens hebben een bergdien. Alles mooi naar je dekken erin. En alles mooi verven. En wie echt spik en span. Hij wil eerst een plaatsje leiden erbij. Nou, dan komt een lemmer te zielen. En ja, we komen door een situatie, kom je verkeerd op paton aan. Met de rijscootjes over het tuurboord. En ik denk al, dit komt net clear, maar ik zit er mooi tussenin. Maar er koest niks meer. Nee, ik zit er mooi tussenin. Ik denk, nou ja, het is in ieder geval veilig. En het reglement van de SKS is altijd de boetenstek, had altijd de probleem. Alleen nog bij de IFKS, het witte boekje, is oors. En dat is gewoon, alles schip moet tuurboord met fout. Dus ik zit er gewoon tussenin. Maar ze wijken uit voor langwaar. En ze pakken me. En ik hier een skip aan de binnenkant achter mijn schutte er vol in. En ik hier een skip op een kappen vol in. En ik hier voor haast 47 euro schade. Ja, Ik hier alles kapot. Zeil kapot, giek kapot, roer kapot. Dus heel Meestal gelukkig net, want ja, Nee. het is al je yield. En gelukkig is het verzekerd. Is dan te gretig? Nee, je komt in een situatie en dan zul je van tevoren zeg je al van pas op, we zitten eigenlijk in de meneur en ja, wel een beetje veiligheid inbouwen. Maar ja, het pakt gewoon oors uit aan je denken. Ja. En daar kun je gewoon niks voor doen. En heel het werken. Heel zijn skip. Ja, heel Ja, hij het weet werken totaal om het weer af. Totaal los. Ik Ja. Heid bellen, dat wil een heel apart verhaal natuurlijk, want ik belde Heid. Ik zei het schip is totaal los en ik hier de traan in negen. Oh ja. Want je bent min particulier, dus hij de schipje. Ja, en maar hij kwam speciaal uit de Akkerum, kwam even del. Hij zei hem een paar keer, hij zei dit krijgen we wel weer clear. Hij zei, dit slagen Oké, dat joeg moed. Ja, Oké, we praten dadelijk verder. We beginnen eerst nog even waarom naar Juster en dan geven we even waarom naar Douwe Visser en zijn verhaal. Die te joert of de waar. Logisch gravel zijn van nou, fijn op in het trok nog ook wel laten zien. Ja, logisch. Logisch, maar ja, ze zijn de regels net, hè. Dus dan is dat niet, dan gebeurt dat net. Hij is nog bezorgd bij de SKS om te vroegen. Nee, dan moet je er op evaluatie moet je erop beginnen. Maar ja, je denkt elke keer van, nou de vorige keer dat ze wij een keer het gelok hebben, want dat is wel een beetje te wrangen. Het nou al 3 keer hand dat we de wedstrijd dat we eerste starten zo'n dat in de trok en niet een keer dat we tweede lijn en dat die uitblazen werden. Dat had ik ook omwest dat de wedstrijd in januari is al 4 keer eruit gegooid. En dan wie er op fijn op ik wel laten. Ja, nou toen hier wij 14 op een veenhoop en hier op Jennewoord. Dus dat, maar net als zeuren, je het erbij kan gebeuren en een andere keer hebben wij misschien gelok. Moet het evalueerd worden in de winter? Ja, ik denk het al. Wat Douwe zei, het had er wel gelijk aan. Want het is als er een nummerplek heeft vooraan en de start vooraan en hebben we 3 knalt, dan hebben wij als ik in dit geval wel voordeel. Dus ja, dan kan ik zeggen van jongens, misschien met een inhaalwedstrijd door naar een sleepstaat. Dat is wel een discussie om dan te compenseren. Ja. Maar dan mag ik ophouden mij op een veenhoop dan staat democratisch te wijzen dat je het dan helemaal gelijkwaardig maakt je wel. Want dat hoeft dan net. Nee, Dan ga ik laten, dus dat moet je net doen. Nou ja, dan kan ik zeggen. Je bent dat bij die traaie saboteurs. Ja, Ja. Terroristen Ja, dat neem ik de al, haaien. ja. Juster. Nou, ik heb ik al een patatje mee hier, maar ik denk, Ja, maar dat vond ik wel wat vreemd, waarom ja. doet dat? Nou, ik word even eerlijk zeggen. Ik zeg de meesten, ik Douwe van Grauw voor me. En had ik even stoppen en had ik even een oorslagje betocht. En het slag bij hem net. En wie misschien een beetje toeken nog. En nou wat netjes is, dat weet ik eigenlijk net. Maar het is wie blakstil, dat wie helemaal geen wien. Nee. Dus dan kun je zeggen van, het slag het hem dus net. En het slag het u dus wel. Dus een keer dan zeggen van, moet je dan protesteren. Nou, ja, en misschien wie wel een beetje kundiger. In Wien Wollendogens. Ja, nou ja, het wie de regels. Ik ken Maar- het Ja, het ondogens mocht. wezen, het wie Ja. voor de Maar regels. je zelf dat dit winter, als het dan daar lijkt, aanpassen. Het dat wordt dicht in met het. Het wordt dicht in. Ja, dat wordt dicht in. En dan komen we weer op het verhaal van dat dooien en je protesteren. Maar die gretig giet, hè? Want dan worst kampioen worden, toch? Ja, ik ben nou net zo hier als skipper. En volgens de regels heb ik nog 2 hier. En ik ben elk jaar ben ik gretig en ik wil winnen. Waar maakt hij opvallen je dan? Ja, dat is een beetje een discussie nou. Ja, hè? ik denk net in. Dan kan je nog een keer achter je. Nou ja, van het winter zullen we met de meesten om de tafel. En Nee, doen. maar zitten zet nou op jou. Ja. Die soort die opvallen je. Ja, dat Nou, ziet dan dat ik hoop het ziet een beetje knap zielt. Dan heb ik misschien wat meer is om te Ja. zien. is dat Ja. net geweldig. Nou, dat is mooi, dat is Ja, mooi toch toch? wel. Dan is het Maar ja, mooi van het winter opgelost. hebben we daar een familiediscussie Want je hebt de best fieste jongen om op te Maar houden. giet die discussie een beetje in harmonie? Ja, zeker. Ja, ik ben gewoon van mening, ik heb 9 jaar ben ik een skipper. Dus na 9 jaar hoor ik op. Ja. En dan zegt Pieter van dat ik een opvolger en dat moet langer, dan ging ik langer. Ja. En ik wil graag zielen en ik wil graag winnen. Ja. Dus, Doopworst kampioen worden. Ja, Ten zeker. koste van
alles. Nee, Net? totaal net. Ik wil kampioen worden op een hele sportieve manier. En op een leuke manier. Maar ik ben gretig en ik ben happig. Maar als je me de tactisch aanzielen, dan ben ik gewoon super trots op de meesten die beter aanzielen. Echt hier? Ja, echt. Ah, dat Ik is ken wel ervan heel niet. lief, Klaas. Ja, maar ik ben vind Peter is een hele sportieve man. Dat is natuurlijk zo. dat hoop ik en, wel. Ja, maar het is natuurlijk wel zo dat al die regels die er binnen, dat zijn we nou, lees ik in het Fries bij het handboek, wordt wel dikker. Je kan net alles verbieden. Het lijkt een beetje aan de mentaliteit. Daar heb ik happy voor. Ik heb happy achteraf. Dus ik weet het alles. Doe leest net die handboek. Daar is net. niet in voor gewoon. Echt net. Ik net wat Die ziet juist Rick. Er is een hiaat. Er is een hiaat. Dit kind. Ik zei, ken we het wan? En hij zei, dat ken. En hij zelf naar bevestiging van, nee, net bevestiging, een vraag van Pieters. Maar hij zei, het wel goed, Appie. En Appie zei, het mij, hè? Nou, Ja? ik zei, Dan ben je toch wel even onzeker. Want je wilde tuurlijk. jezelf natuurlijk ook net disqualificeerd hebben of zo. Nee, dus ik weet, bij de IFK's hebben ze gewoon een regel van 10 minuten moeten binnen de stad worden. En wij hadden die regel net. Maar Nee. dat komt ik nooit voor. Dit is natuurlijk een unieke situatie. Ja. Wustkampioen, Pieter. In mijn hart al. En als we morgen een goed zielen, dan heb ik er meer vertrouwen in dan Joert. Joert wie toch een gelukzielerij. En de best vooraan. En daar staat alles voorbij. En dan zei je, jongens, we winnen echt een winnaar. Maar het is de wien-wiete skiftiger. Ja. Ja. Maar doe Om te wustkampioen toch? Ik hoop dat ik een kampioen Ja, word. zij is het. Wij houden het erop. Ja, we zijn klaar. We rekken nu erop. Doe maar eens douchen. Daar ben ik trots. Ja, we zijn nog Bedankt. wil even zitten, want wij hebben een hartstikke leuke singer-songwriter. Nou, wat Dat is Hille Stellingwerf. Hille, de komst van Wietmassum, daar weten ze van scootjes niet hoor. Hè? Nee, dat is er niks. Nee, Nee. daar ben je van het keertsen. Ja, meer, Ja, volgens mij. wist ik een keertser. Ik had wel die, maar nou vooral gitaar spelen. Doe bent singer-songwriter. En dat doe dan al je contest mee, bij Giel Belen has mij die enzovoort. Wat is dat, als dat zo graag doorst? Woest het bekend worden of woest... Ja, nou eerlijk zijn doe ik net heel graag die wedstrijden, want het is toch altijd even spannend. Ja, wie is het Ja, spannend? het is elke keer weer een drama natuurlijk. Waarom? Maar, nou, omdat het heel spannend is. Dus, Vies dit ik spannend, wat we nou hebben? Hier? weet je? Oh, Ja. Oké. Nou, dan laten we die net langer in de Oh, nee, zenuwen ja. zitten. Hè? Spielie. Wat Yes. spielest? Excuse me. Excuse me. We were young and sweet, and now we're back to see what life has lost. But life has lost, and I won't repeat what you said to me about moving on, my moving on. Oh, excuse me, here it's you who killed us inside. She's no tears, haven't seen in years. And oh, excuse me, dear, it's you who brought us here. Just see what's wrong, what's going on. Ooh, you are on your own now, oh, alone now. You are on your own now, all alone now. Change the way you see you're supposed meant to be, never soothe us, never soothe the touch. And so if you could beg, that's all that's left, you surely would, you surely should. Oh, excuse me, dear, you're glad to have us here. Don't say what's wrong, see what's going on. You are on your own now, oh, alone now. You are on your own now, all alone now. You take care elsewhere. You take care
elsewhere. You take care elsewhere. You take care elsewhere. You are on your own now, now. Yeah, all alone. You are on your own now, now. Woehoe! Ongelooflijk, wat hebben wij een talent in Friesland. Het houdt net op. Echt super, hele stellingwerf onthouden. Wat ik onthouden, of dat wat mijn enige regelmaat altijd wel ergens in beeld is Age Veldboom van Jennewoord. Komt hij eigenlijk wel van Jennewoord, Klaas? Wel, nee, hij went het nou in Oudegeer en hij had ik wel in Jennewoord wennen. Ja. En van oudsher Age weet ik het eigenlijk net. Officieel ben ik een Hollander. Ja. En Age van Hettelok Weenske bij de Jiddy. Oh, wist u dat? Ik wist het. Hij is Jiddy. Het is net Leo. Nou, Via dan ik maar los bezig. Dat zullen we geheim houden. Nou, Oké, nou Ja. prima. Nou. Age is die gast. Waarom was Age hier op het bankje Om wel fileren? 1000 redenen, Oh. maar punt 1 is Age de man van het Scootjemuseum. De meeste man die het initiatief namen had, en er zijn een heel soort mensen van het Scootjemuseum, maar Age is ik niet. En van het houten Scootje de Berliner is Age ik mij van. En van altijd weer reden hier grote tochten op een polder, maar Age is ik niet van authentieke Scootje, maar ik niet van sport. En Age dus net houdt net op. Age het Joet werkverslag die voor alle bobo's en gasten van Rabobank en Interpolis. En Age wat vertelt zo al die mensen die het nooit scootjes joggen van deze wedstrijd hier. Nou ja, het is geweldig om die mensen dat verhaal vertellen te mij. In Lemmer hebben we bijvoorbeeld alle boeren uit de Noordoostpolder. Mensen hadden geen doel over. En de Rabobank die nodigt die mensen uit, komt de scootjes hillen. En ze krijgen lekker koffie en ze krijgen lekker maar drinken. wat vertelt ze Joet? Maar Joet beginnen we alle boeren hier agrarische afdeling uit deze omgeving. Dus die kennen het wel, het verhaal van vroeger. Maar dan spits ik specifiek daarvan. Wat hadden die scootjes vroeger bechutten? Vroeger boeren en skippers wie en ik tam elkaar veroordeeld. Er moest vervoerd worden. Die smelden opveert naar die pleats. Dat die scootjes die moesten de pulp brengen. Die moesten die stront erbij halen. Die moesten alles wat er te vervoeren wie gang over het wetter. En heel soort mensen zitten daar aan boord. En het is gezellig. Maar geen idee van die culturele, folkloristische eigenlijk haast achtergrond. Historische achtergrond van die skippen. En dan krijgen we hier Pieter Meter. En dan krijgen we mensen mij prachtige daken rond zeilen. Scootjes werd een heel miljoen in het jaar onverbouwd wordt. En dan mag dat die boeren niks vertellen. Ja, maar goed, de tijd staat net stil. Het fanatisme van die skippers, ze wonen winnen. Waar het vroeger het eerste maar de vracht zoeken bieden in Greenswier, koert gauwst we weer om mijn vrachtpulp. En dan hakt weer die agrarische link. En toch dat fanatisme van die skippers. Ik zei vroeger, dat wist wel, maar de pet scheef op een kop. Het keusgebied dwars in de bek en zielen bliksem. En wat ze 100 jaar heen, wat ze 80 jaar heen, dat had diezelfde skippers van de media. We zijn nog heel andere dingen. Ik. Totaal kennis van Delft, kennis van Twist en Stroomlijn en Onjetten. Techniek stiert net stil. Maar wat vind je dan mooi? Ik vind het zielen in Jennewoord vind ik machtig, omdat er zoveel moeilijkheden in zitten. Alle onverwachte moeilijkheden, die simmert weer van de media, die zou om die bij me kwam. Hier tussen de werf van Westerdijk en het Philipshoeske. Wij stonden op dat grote skip, we zagen die vlaag. Egal, ik zei meestal shot, maar daar renden de zwarte golfjes uit het water. En het scootje komt eraan en de ene shot het en die pakt hem op. En de oren die zielt weer om en de verkeerde kant op. En dat vind ik mooi dat je dat de meesten kan vertellen kennen. Ja, dat kun je vertellen. Maar Klaas had het ik op oer van, nou ja, vroeger dat wie een scootjes nou komen er al je nijigheden, wetenschappelijke zaken bij. Tot hoe vier keer dat gaan even zo? Daar is de originaliteitscommissie voor. Met die altijd onklaar. We kwamen er juist, ze hebben de mobiele telefoon, toch mooi. Mij net. Mij net, maar het gebeurt toch. De skippers bin elkaars scheidsrechter. Dat is juist er ik al een keer zijn. Er is geen jury aan boord. Mijn boordjes die zeiden, hey, dat mij net, dat mij net. Als je vindt dat een oor het onrechtmatig doet,
dan moest maar protesteren. Maar Dus als je dat- kan echt protesteren omdat je zorgt dat Noorden Ja, weer de natuurlijk. telefoon... Maar als dat zo is, Nee, dan dat is terecht. houden die jonge man elkaar in de klem. En dat gaat dus heel tijd verder moderniseren. En wij leiden aan de eindagen. Bijvoorbeeld, er is al zijn telltales. Alle sealboordjes op Snets wieken, die had telltales. Dat had scootjes net. Ik neem maar een voorbeeld. Iedereen die het wel doet, dan zei hij, hey, protest, dat is oud praat, dat zoen we net van. Maar wij leiden in had. Ik bedoel, het beste nog voor die verwetenschappelijking. Van stroomlijn naar het zwart. Vind je dat leuk? Dat Tom Brundle dat nou past? Eigenlijk ben ik er helemaal net mee bezig. Maar wat vies ervan? Ik vind het wel goed. Natuurlijk, dat is een ontwikkeling die je net stoppen kan. En ik vind het fanatisme van die skippers, dat is weer hetzelfde. Maar wij zijn daarmee bezig. Ik maak zo graag die nostalgie haast die wij in dat Scootjemuseum hebben. Is dat de fascinatie van die? Het ben wel klonken skippen, het ben wel mooie rompen. En er komt er in het roefje en er ben wel weer mooie kabinetskastjes ingebouwd. Ze ben net meer zo origineel als vroeger, maar er is weer de originaliteitscommissie het wel een soort bereikt. Of hier er nou misschien aluminiummesten op stond. Ja, is dat de fascinatie van Agen Veldboom voor de scootjes? Die nostalgie? Ja, het historische. Maar toch aspect. de brute, de felle kracht van de strandrace. Oh ja, dat hebben we toen rond. Dat diezelfde scootjes. En dan ben we net onregels boen. En dan maken we er een halfwinder op zetten. En een wetterzeil en een gaffeltopzeil. Bist ook van de regels? Ja, als je maar z'n allen regels zou praten, dan moest hij er horen. Als het eerst 12 centimeter dik wordt en het is zingen, dan organiseert je toch. Toch? Ja. En de beste Niks woorden meer moet die regels. ambtenaar. Dan moest de regels ik goed interpreteren. En dat is per situatie En verschillend. Agen Veldboom interpreteert zijn krek, we hebben het door zijn snoor. Nou ja, goed, bij u kennen het, want wij hadden je wetter. Maar nou vraag ik de eerme witsevisser aan Peter de Jong van de SKS. Als het nou om 2 uur net waait, 4 uur wel verwachting. Mag je het dan uitstellen in 4 uur? Dan zei Peter de Jong, die is voorzitter van de SKS, dat kennen we net van. Dat hebben we met z'n allen nou praat. En met z'n allen, net omdat hij voorzitter is en dus de baas is. Nee, aanroende winter, elke winter bepalen alle skippers, alle leden, met z'n allen wat er gebeurt. Maar dat best het daar net meer. Wat mij betreft, zoals juist, toch ik alsjeblieft het een uur uitstelt, want toen kwam de win. En ook even klaar. Dank u wel. Op. We houden op. Hadden we dan al op? Ja, we houden alweer op. Ja, je traf van die orakels hier op de bank. Prachtig. Je praat het rechts maar even verder. Maar wij gaan naar onze nieuwe orakel, Gjalt de Jong. Morgen zien we weer. Wat is dat voor wetter, Gjalt? Nou, we gaan morgen uit erheen. Dan hebben we de Koperaal 3 wedstrijden gaan op Grauw, de Veenhoop en Jennewaard. Ja, daar is het even wat minder roem als dan waar we nou naar erheen te gaan. Terhinnen, ja, daar krijgen we dan uiteindelijk een baan in te lezen. Dat we misschien op de andere locaties waar we zielt hebben, dan misschien meer van een route praten. En dan zal dan op terhinnen, Silder Griff, wat vaak toch wel een beetje traditie is bij dat SKS Scootjesielen, een songglas in komen te lezen. Ja, en er dan volle hoe dat wetter te vertellen. Ja, nou, uiteindelijk het enige dat je dan als allereerste oproemer wetter komen. En vaak op terhinnen, dat is de 4e wedstrijd, dan kan het soms ik al wat tekening aan in het kampioenschap. Hoe het verein en hoe het een beetje uitkomt te zien naar het einde van het kampioenschap daar. Zijt Gjalt de Jong, wat een prachtige zinnenbril had ik weer op. Morgen dus gaan we naar Terhenne en dan biffen er ik weer met het Scootjesjournaal. En zullen we zien wat Pieter Meter het morgen weer zo goed doet, zodat hij dan deze keer ik weer de kampioen. Tenminste, dan kom ik er dichterbij. Of het wordt Noord die het wint. We zien het morgen al hier in het Scootjesjournaal. Dan ben ik er weer. En vanzelfs Klaas Jansma, maar weer orengasten. Graag ontmoeten. Doeg!